In maart was ik praktisch naar de première van Dune Part 2. En dat was een van de meest geanticipeerde films van volledig 2024. En met een score van een 8,7 op IMDb en een bijna perfecte score op Rotten Tomatoes, is die geanticipeerde verwachting eigenlijk volledig uitgekomen voor iedereen. Dit is mijn review van Dune Part 2. You must know. You can know. Timothée Chalamet, die we kennen van Wonka vorig jaar, maar ook van films zoals Interstellar of series zoals Homeland, speelde de hoofdrol, namelijk Paul Atreides. Een vrijheidsstrijder die de Fremens, een soort zandvolk, wil leiden in een grote revolutie tegen de overheersende Harkonnens die daar huishouden. Let me fight beside you. Zendaya, die we kennen van Spider-Man Far From Home, maar ook van Spider-Man No Way Home, die speelt Chani in de film. Zij is een van die Fremens die onder een soort van de nieuwe command van Paul Atreides komt te staan. Reload! Maar ze valt ook eigenlijk in love met Paul Atreides. You'll never lose me, Paul Atreides. Omdat hij niet aan het dwingen is om hun leider te zijn, maar juist een equal wil worden. I won't be fighting for him. I'm fighting for my people. Florence Pugh, die we kennen uit Black Widow, maar die we ook kennen natuurlijk uit Oppenheimer van vorig jaar, die speelt Princess Irulan. Dat is de dochter van de keizer. En die komt er als allereerst achter dat Paul Atreides nog leeft. Paul Atreides is still alive. En zich heeft aangesloten bij het volk de Fremens. En die waarschuwt daarvoor. In the shadows of Arrakis lie many secrets. But the darkest of them all may remain. Javier Bardem, die speelt Stilgar. Stilgar is eigenlijk de leider van de Fremens. En die geeft graag zijn command op aan Paul Atreides. Omdat hij gelooft in een profetie dat Paul Atreides het volk zal leiden tot iets zoveel groters. I don't care what you believe, I believe. En Rebecca Ferguson, die we kennen van Mission Impossible Dead Reckoning Part 1, speelt vrouw Jessica. En dat is eigenlijk de moeder van Paul Atreides. En die moet daar een soort van leidinggevende functie als oudste moeder verrichten in het volk van de Fremens in het noorden. Your father didn't believe in revenge. Josh Brolin, die we kennen als Thanos in Avengers Infinity War, maar die we ook kennen van Deadpool 2, die speelt Gurney. En Gurney was een soort van oude vriend slash leermeester van Paul Atreides. En uiteindelijk komen ze elkaar weer tegen. You young pup. En dan joint hij het leger van Paul Atreides. The prophet. Why is that a bad thing? Use it. En tot slot Stellan Skarsgård, die we kennen van Andor, de Star Wars serie, maar die we ook kennen van Avengers en die we kennen van Thor. Die speelt Baron Harkonnen, de grote leider, de grote tegenstander van de Fremens. En die voert zijn leger eigenlijk aan. Show me who you are. En natuurlijk werd de muziek gecomponeerd door de bekende componist van films zoals Interstellar, namelijk Hans Zimmer. Kort begint het verhaal met Paul Atreides die samen met Chani aan het vechten is tegen de grote machines die proberen het land over te nemen van de Fremens om daar te minen naar spice. You've been fighting the Harkonnens for decades. My family's been fighting them for centuries. Later komt die Gurney tegen, die joint eigenlijk het leger van Paul Atreides, maar het is niet helemaal duidelijk welke motieven hij daarin heeft. Because you lose control. Because I gain it. Stilgar, die geeft graag zijn macht op en die zegt later ook tegen Paul Atreides van je moet mij vermoorden, want dan krijg je de grote macht. Don't try to impress anyone. Ondertussen komt uiteindelijk iedereen een soort van op dezelfde plek uit waar Paul Atreides in een duel komt met Fate Rotten, een soort psychopaat die de anderen willen benoemen als leider. Vervolgens wint hij dat, waardoor hij de keizer kan afzetten en daarna zelf de leider wordt. Waarna Shani zegt, oké, dan ga ik weg, want ik dacht dat we equals zouden worden. This prophecy is how they enslave us. En dan eindigt de film daar en dan is het op naar part 3. De film was extreem goed visueel. Dat kan je zien in dit soort scènes. Look who's back from the dead. Heel tof om te kijken en echt een coole ervaring, ondanks dat de film echt zo lang duurde. Het heeft echt een extreem grote runtime. De film is een grote aanrader voor iedereen. Die scores op Rotten Tomatoes
En op IMDb zijn niet raar, die zijn echt gewoon juist. Dus ik zou hem aan iedereen aanraden en zeggen, hij draait nog in de bioscoop, kijk hem zelf. Je kan hem ook al huren op Pathé Thuis. En aangezien er straks een top 10 volgt van de laatste 10 films die ik heb gezien in de bioscoop, gaat de film die ik het langst geleden heb gezien in de bioscoop eruit. Dat is in dit geval Napoleon uit de 17e aflevering. En dan komt June Part 2 in de top 10. En dan gaan we snel kijken naar de top 10. Op 10 staat de film van vorige week, Argo. I need her to write the next chapter. Op 9 staat Aquaman and the Lost Kingdom. I'm gonna kill Aquaman and destroy everything he holds dear. Op 8 staat Wish. I decide what everyone deserves. Op 7 staat The Beekeeper. We have to kill him before he kills his way to the top. Op 6 staat The Hunger Games, The Ballad of Songbirds and Snakes. See how quickly we become predator? See how quickly civilization disappears. Op 5 staat Wonka. Mr. Wonka, I can see you're a man of great ingenuity. Op 4 staat Madame Web. This is an emergency, get off the train. That man's trying to kill you. Op 3 staat The Holdovers. Sir, I don't understand. That's glaringly apparent. Op 2 staat de film van deze week, June Part 2. We gave them something to hope for. That's not hope! En op 1 staat nog steeds Godzilla Minus 1. Arima, Godzilla. En dan zou ik het leuk vinden om als een klein extraatje jullie ook nog te vertellen over de 10 laatste series die ik heb gezien en de top 10 daarvan. Dus die komt nu. Op 10 staat Family Guy seizoen 19. Die serie heb ik afgelopen tijd afgekeken. Het wordt eigenlijk niet veel beter en het blijft een beetje hetzelfde. Maar ja, het is nog steeds wel leuk om te zien. Being Susie's godfather doesn't mean you're in the mob. And you can't bring a cat to church. Why not? He's Catholic. Op 9 staat New Girl, seizoen 2. Never Adele. No, little Adele. Op 8 staat The Clone Wars, seizoen 6. Get now, a new piece of the puzzle we have. Op 7 staat New Girl, seizoen 3. Yeah, good stuff, good stuff. So, same time next week, right? Team Drugstore? Op 6 staat Tales of the Jedi, seizoen 1. I want to bring peace and order to the galaxy. Op 5 staat The Clone Wars, seizoen 5. If willing to destroy the temple, the attacker is. To great lengths they will go, to keep from being caught. Op 4 staat What If, seizoen 2. You thought the story was over. But it was only just beginning. Op 3 staat The Clone Wars, seizoen 4. An old enemy has awakened, seeking vengeance. Op 2 staat The Bad Batch, seizoen 1. The Bad Batch is echt superleuk. Het is een soort spin-off van de Clone Wars. Maar dan wat mij betreft beter. Maar dat komt ook omdat ze vooruit zijn gegaan in animatie en in schrijven van animatieseries. I want Clone Force 99, found and wiped out. En op 1 staat nog steeds The Clone Wars, seizoen 7. Every choice you have made has led you to this. Dan wil ik jullie heel erg bedanken voor het kijken naar deze video. Volgende week vrijdag om 4 uur zijn we er weer. En dan gaan we reageren op Kung Fu Panda 4 en daar mijn review van geven. Ik hoop jullie dan weer te zien. Laat ook zeker weten als er nog films zijn die binnenkort in de bioscoop uitkomen. Waarvan jullie zeggen zeker niet missen die. En dan zie ik jullie later weer. Tot ziens. Tot later.